Heel goedenavond. In Drenthe zijn 3 nieuwe patiënten met corona opgenomen in een ziekenhuis. En ondernemers vragen massaal een nooduitkering aan. Van taxichauffeurs tot thuiskappers tot de bakker in Assen, zeg maar. Alle ondernemers hebben op dit moment zwaar te lijden. Ja, steeds grotere problemen voor de detailhandel. Herinneringscentrum Kamp Westerbork schrapt definitief de herdenking op 4 mei. En het weer met Leonie. Alweer een stralende dag vandaag en een temperatuur die al snel weer opleukt tot boven de 20 graden. Zo richting het paasweekend is iedereen er natuurlijk benijd hoe het weer er dan in de tunen uitzet. Maar dat weer is straks. Meer dan 4400 zelfstandig ondernemers in Drenthe hebben een nooduitkering aangevraagd. Door de coronacrisis is een groot deel van hun inkomsten of zijn al hun inkomsten weggevallen. De 24-jarige Vera Kruijer, die een restaurant runt in Dievenbrug, maakt ook gebruik van de tijdelijke overbruggingsregeling zelfstandig ondernemers, oftewel TOZO. Deze bijzondere bijstand vult de inkomsten van de zelfstandig ondernemer aan tot bijstandsniveau. De regeling geldt tot juni. Het is natuurlijk wel voor levensonderhoud. Ik kan natuurlijk nu nog wel mijn boodschap doen. Dat is dan wel heel erg prettig. Maar het is ook heel erg dat ik even wel facturen ook kan betalen voor de zaken die toch even noodzakelijk zijn nu. Dus. Sinds het begin van de crisis heeft Kruijer haar bedrijf moeten sluiten. Een bezorgservice opstarten, zoals collega's van haar hebben gedaan, ziet zij niet zitten. Nou, ik ben compleet dichtgegaan, want ik doe een haute cuisine keuken en ik doe het bedrijf helemaal zelfstandig. Wel met personeel uiteraard, maar ik vind het onnodig om nu personeel neer te gaan zetten terwijl er helemaal geen omzet is. Daar heb ik onderling goede regelingen met ze over kunnen treffen. In Drenthe hebben meer dan 4400 zelfstandige ondernemers een aanvraag gedaan voor de TOZO-regeling. Ook is er nog een regeling van maximaal 10.000 euro om omzetderving te dekken. Bij Werkplein Drentse A, die de regelingen uitvoert voor de gemeente Assen, Tinalo en Aanhunze, ziet heel veel verschillende ondernemers voorbij komen. Van taxichauffeurs tot thuiskappers tot de bakker in Assen, zeg maar. Alle ondernemers hebben op dit moment zwaar te lijden door de corona, hè, door de plotselinge sluiting van hun bedrijf of doordat ze contactberoepen hebben. Niet iedereen komt in aanmerking voor de regelingen. Zo moet je kunnen aantonen dat je als ondernemer bent ingeschreven bij de Kamer van Koophandel en dat je door de coronacrisis in de problemen bent gekomen. Ze maken een inschatting voor de maanden april en mei, hoe hoog hun inkomsten dan zijn. En achteraf gaan we wel een check doen of dat ook daadwerkelijk zo geweest is. We doen dat meestal aan de hand van bankafschriften die we opvragen en dan kijken van nou klopt het een beetje. Ondanks de regeling ziet de toekomst voor Vera Kruijer er niet heel rooskleurig uit. Eigenlijk kan ze met haar bedrijf maar op één manier overleven. Het is wel heel belangrijk dat we straks in de winter ook gewoon uit eten blijven gaan. En op de zondagmiddag lekker de horeca ingaan, ook al is er druilerig weer. Want zo kan de horeca wel echt blijven bestaan, die manier. En ook voor de detailhandel zijn het barre tijden. Een omzetdaling van meer dan 80% in combinatie met een mega voorraad van honderdduizenden euro's die over een paar maanden niets meer waard is. Nou, dat is de realiteit voor Jan-Marc Dirksens. Hij is eigenaar van 3 mannenmodezaken in Hoogeveen, Meppel en in Raalte. In stuks weet ik het niet precies, daar hangt heel veel kleding. In totaal hebben we in 3 winkels ongeveer 700.000 euro hangen op dit moment. Daar is ongeveer 150.000 euro standaard artikelen van die elke week bij worden besteld. Dus het hele jaar door, witte overhemden en zulke dingen. Dus het is ongeveer 550.000 euro ex-BTW aan zomercollectie. Nou, in half juli komt de wintercollectie weer binnen, dat staat weer. Dus dat wordt heel spannend hoe lang het allemaal gaat duren. Bij de detailhandel denk ik dat de voorraden de grootste zorg zijn. Het is in ieder geval mijn grootste zorg van hoe krijg ik die voorraad er uiteindelijk tegen een normale prijs uit. Daarnaast zit aan een groot deel van deze modecollectie ook een houdbaarheidsdatum. Tuurlijk kun je een donkerblauw jasje wel bewaren of een jackie of een overhemd. Maar over het algemeen is het echt heel modeonderhevig. En eigenlijk is het in juli gewoon, juli, augustus is het gewoon oud. Van maandag tot en met donderdag kunnen klanten nu op afspraak terecht. Vrijdag en zaterdag is de winkel wel gewoon open. Het is een compromis om vooral zichtbaar te blijven en op een veilige manier klanten te kunnen ontvangen en daarnaast ook nog een klein beetje omzet te draaien. Op het moment is het echt min 80, min 85%.
En april en mei zijn ook hele goede maanden normaal. Dus wat dat betreft komt het ook nog net in de verkeerde maanden. Krijg je hem dicht? Ja, makkelijk. Ik ben enorm afgevallen in deze periode. Ben je in paniek geraakt toen je hoorde wat er allemaal moest gebeuren? Nee, nou niet in paniek, omdat het allemaal stapje voor stapje kwam. Maar ik merk wel dat het me de hele dag bezighoudt. Ik zeg niet dat ik er chagrijnig van word, maar op een of andere manier. En dat komt eigenlijk omdat je niet weet waar eindigt het. Het geeft wel zorg. Ik denk dat deze tijd ook ons leert dat je vooral de plaatselijke middenstand, waar een gezicht bij zit, dat je die moet ondersteunen. Ik ga ervan uit dat ik dit jaar vreselijke verlies ga draaien. Het zij maar zo. Ik ben 53, dus ik moest sowieso nog wel een tijdje. Nou, en dan moet ik een paar jaar langer. Nou, het zij maar zo. Ik hoop gewoon dat ik het allemaal overleef. Je zegt het met een lach, maar het is de waarheid misschien. Het is gewoon de waarheid. Maar dan denk ik van, ja, ik ben gezond. Ik heb een prachtig leven en dat geeft me dan nog de minste zorg. Herdenk thuis. Met die dringende oproep komt het herinneringscentrum Kamp Westerbork vandaag. Alle plechtigheden op het terrein in Hooghalen gaan 4 mei niet door. Wij zullen hier niet zijn. We zullen hier niet zoals gewoonlijk kransen en bloemen leggen. Er zullen geen nabestaanden zijn, geen overlevenden, geen schoolklassen. Het kampterrein is leeg. Het is een moeilijk besluit geweest, want de verleiding was groot, toch iets op kleine schaal op te zetten. Gisteren nog hebben we overlegd van zullen wij dan zelf als team van het herinneringscentrum geen rozen gaan leggen? Of zullen we zeggen als mensen een krans willen laten bezorgen, dat kan, maar dan leggen we hem neer. Nee, we hebben besloten, we doen het niet. Het kampterrein is leeg. Maar helemaal niets doen is natuurlijk geen optie. En dus is er een alternatieve wijze van herdenken gevonden. Wat we wel gaan doen is een podcast maken. En die podcast komt in de loop van de dag op 4 mei op onze sociale media en op onze website te staan. En door middel van die podcast, die noemen we Ik Herdenk Thuis, willen wij mensen oproepen om thuis te herdenken. En RTV Drenthe maakt een speciale uitzending op 4 mei, met erin terugblik op eerdere herdenkingen en toespraken van de directeur van het herinneringscentrum en de commissaris van de Koning. We gaan na de 2 minuten stilte de Last Post natuurlijk laten horen. Daar komt ook een trompetist speciaal voor. En we laten natuurlijk de stilte zien die dit keer echt op Kamp Westerbork is, want er is geen publiek. Heel bewust fotografeer ik eigenlijk alles vanuit buiten. Soms zit je natuurlijk wel met de reflectie dat het gewoon niet heel mooi is. Dus dan vraag ik wel of mensen even een deur of een raam open willen doen. Ja, daarover zometeen meer. Eerst naar natuurbranden, want er waren er 4 in 2 dagen tijd afgelopen week. Het is droog en het risico op een natuurbrand is daardoor groter. Nou, de veiligheidsregio Drenthe neemt daarom maatregelen. Ons vermoeden is ook dat mensen denken dat het nog natter is dan dat het daadwerkelijk is. Ook gezien de natte periode waar we uitkomen. Terwijl op dit moment is het echt wel droog in de natuur. En de kans op natuurbrand is dus ook best aanwezig. 4 natuurbranden in 2 dagen afgelopen week. Reden voor Veiligheidsregio Drenthe om op te schalen naar fase 2. Fase 2 houdt in dat we nu te maken hebben met een langdurige droogte in de natuur. En dat betekent ook dat het risico op natuurbrand groter is. En ook dat het risico op branduitbreiding ook groter is. Dus wij hopen ook dat iedereen wat alerter is in de natuur op het voorkomen van natuurbrand. De veiligheidsregio roept mensen daarom ook op om zoveel mogelijk thuis te blijven. En mocht je toch een frisse neus willen halen in de natuur, vermijd een groepsvorming, houd 1,5 meter afstand. En daarnaast... Zorg dat je niet afval bijvoorbeeld weggooit in de natuur. Hè. Er kan altijd bijvoorbeeld stukjes glas of iets dergelijks in zitten. Wat weer als een vergrootglas kan dienen en wat weer natuurbrand kan ontstaan. Zorg ook ervoor dat je niet rookt in de natuur. En let er ook op waar je je auto neerzet. Want een auto die geparkeerd staat in hoog droog gras, die kan ook door hete onderdelen aan de onderkant van de auto ook natuurbrand ontstaan. Ondanks de coronamaatregelen zag de brandweer bij de branden van de afgelopen week dat mensen toch nog naar de branden toekwamen. En dan vergeet men eigenlijk dat men 1,5 meter van elkaar moet blijven. He, er ontstaan zeg maar ook groepjes en daar willen we ook oproepen. Als er een natuurbrand is, ga naar huis en geef hulpdiensten ook de ruimte. De gemeente Westerveld gaat toch niet de oud-papierinzameling overnemen van scholen en verenigingen. De gemeente kreeg veel reacties nadat het college van BMW besloot dat alle inwoners een nieuwe container voor het oud papier zouden krijgen. Nou, tot nu toe werd het papier ingezameld door scholen en verenigingen.
Enkele daarvan zeggen niet zonder die inkomsten te kunnen. De gemeente ging door het stof. De actie is niet voldoende overdacht dat dit zo'n impact zou hebben op de samenleving, zeg maar. Dat heb ik inderdaad onderschat. Ik heb zelfs twee e-mails gekregen, maar via de sociale media heb ik wel begrepen dat er heel veel reacties binnengekomen zijn. Maar overwegend was het natuurlijk wel dat er heel veel kritiek is. Ja, is het dan spijt dat het achteraf niet toch gegaan is zoals het had moeten gaan op 23 maart, zoals het gepland was, met de mensen overleggen en dan pas wat doen? Ja, dat klopt. Nee, daar ben ik met u eens. En dat gaan we nu alsnog rechtzetten. Nou, dat het leven net even wat anders loopt door het coronavirus, dat merken we allemaal. Kraamvisites worden raamvisites. Kinderen gaan op berenjacht in de wijk. En een bezoekje aan opa en oma kan niet langer. Nou, Ilona Dijkstra legt ons nieuwe leven vast met haar camera. Dag dames, gaan jullie mee naar opa en oma? Ja. Ja? Normaal gesproken fotografeert Ilona zwangere vrouwen en pasgeboren kinderen. Maar nu gaat ze op pad om mensen tijdens de coronacrisis vast te leggen. Omdat mijn werk als fotograaf eigenlijk gewoon stil is gelegd door de huidige maatregelen, wilde ik gewoon heel graag laten zien wat het straatbeeld nu is en wat mensen nu bezighoudt, zeg maar. De berenjacht, zwaaien naar opa's en oma's, mensen die vanuit huis werken, thuiskappers. En ook Charlotte wil graag dat haar familie op de foto komt. Want hoe graag Robin en Senna het ook willen, ze mogen niet bij opa en oma binnenkomen. Ik heb wel degelijk de angst dat mijn ouders het gaan krijgen. Ze zijn allebei de 75 over en mijn vader is niet in hele goede gezondheid. Dus in die zin vind ik het een hele spannende tijd. En daarom... Heel bewust fotografeer ik eigenlijk alles vanuit buiten. Soms zit je natuurlijk wel met de reflectie dat het gewoon niet heel mooi is. Dus dan vraag ik wel of mensen even een deur of een raam open willen doen. Maar dan zorg ik altijd wel dat het kozijn erbij op is, zodat je weet dat degene binnen zit, veilig in huis en dat ik op een veilige afstand sta. Want ja, eigenlijk alles gebeurt gewoon in huis natuurlijk bij mensen of in de tuin. Uiteindelijk wil Ilona haar eigen expositie. Maar voor het zover is, moet ze nog wel een aantal foto's maken. Doordat de lucht schoner is en de zonne volop schijnt, is het heel belangrijk om goed in te smeren tegen verbrand van de zonne. Hier bij zwembad De Dolfijn in Hogeveen hoeft er niet gesmeerd te worden, want het is dicht. Maar het is wel iets om te onthouden voor de komende dagen, want de temperatuur kan maar zo weer boven de 20 graden uitkomen. Maar eerst vannacht, dan bent er opklaring, maar ook wat wolkenvelden bij een zwakke wind uit het noorden. De minimumtemperatuur komt uit op zo'n 6 graden en aan het einde van de nacht kan er lokaal wat mist optreden. Morgen blijft het droger met een afwisseling van wolken en zonnen. In de middag komt er wel wat meer en wat vaker wat bewolking. Bij een matige noordoostenwind komt de temperatuur uit op zo'n 17 graden. En dan richting het paasweekend. Op vrijdag is het droger met afwisselend wolken en zonnen. En bij een matige noordenwind wordt het dan zo'n 16 graden. Zaterdag een zonnige dag en weer wat warmer. Vanwege de zuidenwind wordt het dan zo'n 20 graden. Zondag afwisselend wolken en zonnen en dan wordt het zo'n 18 graden. Maar dan moeten wij ook rekening houden met enkele buien. Als er geen badgasten ben, dan willen we de tijd zomaar doden. Ja, zo is het. Leonie, dankjewel. En dit was hem. Via de app en site houden we op de hoogte van nieuws uit de regio. En hier zo Struun uit de oude doos. In Ohne Grenzen aandacht voor corona. En de gevolgen daarvan voor vrachtwagenchauffeurs die de grens overgaan. En natuurlijk ook de soap van Jongelen en Olle Grond. Heel veel plezier erbij. En graag tot morgen.